Wel, genoeges. Van der is morgens de tiende. En als actually een mes met tijd om schlucken gaan over. Dat ik wil schwind van der nog een hoen en perkelen. We hadden ons de haan, mijn mam had mijn haan geschonken. Die kent van Steenbach hier in Manitoba. Dat is zo'n haan wat als op Stab groot geworden was, wat er kon vrije ramen aan en vliegen en zo. Der ist nicht bloß ein kleines Klutje groß geworden, aber immer haben. Nu hebben we die haan. En perkelen oder marinating. En ik wil je wijzen waar we dat maken. En dit zijn zo'n spices, kruiderie. Zoals in Mexico deden de pollo loco. Er zijn vele recepten voor je kan krijgen aan de internet. Wat ze alle zeggen, dat is pollo loco. Pollo loco. Ik heb gevonden, wie hield zich dat er nog meer koftig. Zo, ik wil je wijzen wat het alles is. En dan hebben we de haan nu voor 12 of 24 stunden laten aanperkelen of aanmarineren. En dan hebben we ons de kijken. Zo, nu wil ik je wijzen wat het is. En dan kijk je het licht dat. Dankzij. Woehoe! Oké, dan wil ik je wijzen wat we hier in hebben. Hier hebben we dan de haan of een hoen. Ik weet niet wat het dan is. Dat weet je nog niet. Dat is anyway een stuk haan of een hoen. En hier hebben we een koffel pineapplezanft, juice. Daar hebben we 2 eetlepel citronenjuice. En daar hebben we 1 eetlepel erik vinegar. Daar hebben we 2 theelepel chesnikpulver, garlic powder. En daar hebben we dan een halve theelepel zout. En daar hebben we een halve theelepel oregano. En daar hebben we een viertel theelepel peper, grove peper. En daar hebben we een halve theelepel chili colorado pulver. Dat is een beetje een rode gedreide pulver van een peperschout, wat ze gebruiken om enchiladas smaken. En daar hebben we 1 eetlepel schmutz. We hebben hier olive oil. Je kan vegetable oils en zo'n schmutz gebruiken geweldig. En daar hebben we nog 2 theelepel paprika. Zo, nu willen we dat alle topareren en nu willen we deze haan hier aanzuidelen. En dan zal die door voor 12 stunden liggen of 24 stunden. Dankzij. Oké, dan hebben we hier een koffel pineapple juice. Hier hebben we dan dat citronenjuice. En hier hebben we dan den erik. Chesnikpulver. Zout. Paprika. Peper. Chili colorado pulver. En hier hebben we nog paprika. En hier hebben we nog dat schmutz. Wow. Nu willen we dat zeer fijn dichtrijden. Wow, kijk maar dat. Dat ruikt wel schijn. De haan hebben dan een goede baard. En we gaan. En dan kijken we dat hier even deze haan even. Wow, dat hing de voort alle top door. Nu kijk maar dat. Nu hebben we de haan door zo fijn geperkeld. En dan hebben we de alle posten omdraaien, dat hij rondom fijn uitgezuddeld wordt. En dan hebben we die baten. Dankzij. Nou, wat ik dan nog doe, is dan neem ik de haan, die ligt hier nu aan mijn regen. Dan dit is de borst. Dan doen we dat met de gaffel door alle een klein beetje verpikken. Ja. Wat je dan, wanneer we dan doen, die omdraaien, dan trekt dat marinade alle zeer fijn aan door. Kijk maar dit. Oh ja. Oh ja, wat. Krijgt de start. Een beetje verpakken, dus wij een beetje al zijn. Ja. En daar werden we die even nachloten ze stil zetten. Dat we alle voltreien, dat wordt ook bloos kämmerlijk schijn smaken. Oké, dan willen we dieselperker spaken hier. Nu door das check mal das Teil sein, das so fein door in je juice. Wow, dat
maar toedaken, dan werden we hem iets op den even nach. En dan loopt van pakken door. Weier van krijgt de start. Zo, kijk maar dat, dit dat niet smaakt. Wauw. Nu loopt dieselpackers pakken door ruren even nach. Door nu kijkt man, nu heeft dieselpackers pakken 14 stunden en dit marinade juice je leen. Dan heeft zich de uitgereefd. Nu willen we dit twee snijden. En daar willen we 4 merken en daar willen we die baken. Ik wil hier een beetje opsnijden. Ik wil ihn bieden. Ja, yes, deze tante die heeft nu lang nog zich verreefd. Oho, dat is een zeer fijne tante. Hier is nog de holsbern. Ja, door, kijk maar daar. Graag is dit wel door. Nu dan lijven we dus dit, kijk maar. Dan deze eigen vlechten, die nemen we hier los. Die, du hast gewöhnlich nicht viel eten und das verkaufen oder so wieder. Over immer haben. Da. Wo wir die enkels Flechten hier losschneiden. Und dann ist der Reit mal 4 ableihen. Check mal dort. Da. Krax ist das. Da. Ich hol bei dieser Tante, die wird sich über sehr fan. Und für so eine Menschen, die bloß, was sie nan Vegetarier sind, die Krüten Großeter, mir jammer dat even junt. Dit bin eine Tante, die hat ein sehr schönes Leben gehabt. Die hat konnte büten auf den Stabrammen an und sich freien, dürfen nicht an den Klutsch ablassen. So, diese Tante, die wird uns nur noch eine Freude bringen, nu wollen wir die backen. Und da wollen wir eten. Check mal das. Wenn das nicht schönes Fleisch ist, da weiß ich nicht. Die kommt von Steinbach, Manitoba. Dann scheint. Okay, nou wat we hier nog gaan, hier hebben we wat Schweinsraben. Ik merk NW4, waar deze Parker, dieselpackers Parker baken. En hier hebben we dan nog een paar Bieter Schweinsraben, die willen we ook nog voets baken. Dat heb ik eigenlijk met wat immer Fleischsalz hier ramen liggen gaan. Dat heb ik een beetje met wat ze naam Cajun. En dat heb ik nog met nog wat wat immer hier ramen staan gaan. Dat we met even salten en posten liggen laten. En nu werden we deze Schweinsraben ook nog baken. En daar werden we zien wat we van nu en alles voor ons hebben. Dankzij. Wow, check hem al. Nu is de haan en de raben eruit te maken 4 ableiden. Oké. Dat 4 is eruit. En onze klok hier is ook eruit. Check hem dat. Ai, ai, ai. Nu willen we dit door de starten opleiden. En dan hier bezien waar we dan de raben opleiden. Schweinsraben. Kraak. Oh, verrekt dat overal schijnt. Kijk maar dat. Dit zijn kolen van Paraguay. Recht overal zeer schijnt. Nu gaan we dat baken. Dan schijnt. Fangt aan. Zeer smaak te lonen. Oh yes. Hebben we het rust met aangedraaid. En dan wat we dan gaan, en dan hebben we hier een beetje stof is dit. Kraks en dingen, wat we hadden ten de marinaten. Dan doen we een beetje zo start met de penselen. Kraks de start, zo. Zo, zeer fijn. Ik wens, die kunnen dit rekken. Zeer fijn. Oké, nu hebben we de raben hier er nog fijn bruin gebakt. En nu hebben we die hier weer aanpakken met den Holz, den Hühnerholztaub. En daar willen we nog een klein beetje met zo'n juice uit wat we gebruikt om de haan marineren. Dan willen we een aanrollen. Zo, dat staat. Dan willen we nog eenmaal een stunde of 2 bakken.
was das ganz gut ist. Dankeschön. Okay, nu haben wir den ganz schmackbrün gemacht. Nu werden wir den herholen. So ist es dort. Macht doppelt. Tragt es dort. Nu werden wir den nach Hause und zack. Eine Stunde so backen. Und da wird das gut sein. Check mal das. Da haben wir die Reben. Und da haben wir die Hahn. Nu werden wir dann heim und eine Stunde backen und dann klipp mit meiner Butter beigehalten. Dann mit Juice. Und da werden wir sagen, wo das Zeit dann eine halbe Stunde, eine Stunde von dir. Dankeschön. Die Harten. Die Reben und die Heiner, die backen aber sehr fein. Okay, nu hat het hier 3,5 Stunden gebakt. Vandaan is weer de herhalen leiden. Nu werden we dat hier uitnemen. Ik wil jullie dat laten horen, was ik dat heet van het Presland het hart. Oh, dat heet zich schijn. Okay, da werden wir checken, wo das alles top zit. Hier sind die Reben. Reben. Die Keksen. Maar alles top Feierstand gebakt. Check mal das. Das ist so gut. Okay, bis ganz. Oh, check mal das. Der Knerk ist der Kai, du bist rosa. Rütreien. Check mal das. Immer Hand. Und dann werden wir hier noch mal bitte diese Dieseltecker packen. Check mal das. Das ist der Hahn. Das ist so gut. Check mal das. Oh. Nu werden wir uns ein bisschen nehmen und dann werden wir das schmecken. Wow, das ist der Geschmack. Und das richtig schön. 4 Stunden mit alles top, oder 4,5. Sehr fein. Dankeschön. Naja, da werden wir uns einfach es schmeckt. Fragt mal sehr toll. Hier haben wir Hühnerfleisch. 4 Stunden gebakt und die Reben, Schweinsreben auch 4 Stunden. Eine Stunde bloß rosa auf Paria, auf dem Glaut, oder da oben im Glaut. Und dann noch 3 Stunden oder 3,5 Stunden Eier rollt und so ein blankes Papier. Und nu werden wir das mal schmecken. Das ich immer sage, wir werden dankbar sein. Gott hat uns wieder gesegnet. Ich kann uns wieder so reden. Nu werden wir schmecken. Ach. Wow. Ich kann noch Edschaken und Schmarrnfahrten, weiß nicht alles dabei, aber wenn nu von der nu will ich mal bloß Fleisch schmecken. Wow. Das Hühnerfleisch, das wird sie haben in Steinbach gerade gemerkt, auf dem Stab, wo die Hühner haben, können früher ran. Wow! Merkt ihr doch die Arbeiten, das wird ja Hühner backen oder Schweinsreben oder so. Schöne Eten dort nimmt Zeit. Sachbacken schmeckt immer schöner. Wow! Merkt ihr doch. Dankeschön. Hier von Ströppler, Manitoba, macht Gott die Zähne. Ja, es kann auch bloß noch sein, wenn ihr dann so ein Juice überpinseln über den Hahn und dort der Reben da. Nicht, dass ihr Juicebrocken, Sanftbrocken, was gebrochen zum Hahn werden legen dort. Dort können frischer hier, dort muss frischer sein, weil dort die Brocken, wo die Hahn hat werden gelegen, dann kann ihr vielleicht eins noch krank werden. Aber Hahn, das ist mal, was ich will sagen. Dankeschön.